De volgende functies, dat is dus de tekst schrijven. Dus hier kan je dus gewoon jouw naam schrijven, dus leerling. En als je dus klaar bent, dan klik je er langs. Vanaf dat moment is de tekst afgerond. En dan kan je die dus ook weer kleiner en groter maken. Maak een tekst nooit te klein, want je gaat merken als ik hem te klein maak, dat hem gaat verdwijnen op mijn tekening. Hoe komt dat? Mijn frees kan maar een dikte of een minimale dikte van 2 mm eruit halen. Dat is hetzelfde alsof je leerling in het heel klein wilt proberen te schrijven met een dikke stift. Dat gaat niet. Dus het moet altijd een bepaalde grootte zijn, zodat dat er eigenlijk deftig uit gaat zien. Zo ga je dat hier dus ook zien, als ik dat dus wil uitsnijden. Dat heeft dus een bepaalde dikte nodig. En nu pas begint die tekst op iets te lijken. Dus te klein gaat niet. En als ik daar zo tussenin zit, dan gaat dat zo half uitgesneden worden. Dus het is heel belangrijk dat je daarop let bij je ontwerp. Je kan ook icoontjes toevoegen. Dat zijn hele simpele dingen. Stel dat je dus jouw kerstboom een snor wilt geven, dan mag je dat van mij. Ook weer hier, het detail in de hoek van de snor gaat dus verloren geraken, omdat mijn frees maar een dikte heeft van 2 mm.